winnaar, wie is het? Thomas Dreesen. Thomas Dreesen van Okapi Allstar is Limburgspeler van het jaar. Tijdens de tweede nacht van het Limburgs basketbal huldigt LBBF de kampioenenploegen en reikt het maar liefst 10 awards uit. Ik denk dat het voor elke sport belangrijk is dat men zijn kampioenen op een goede manier huldigt. En dat men ook wat extra prijzen uitreikt voor verdienstelijke mensen, voor de beste speler en de beste coach en zo verder. Dat is het zout op de soep, moet ik zeggen. Ik denk dat dat sport ook aantrekkelijk maakt, dat het jonge mensen motiveert eigenlijk om zich extra in te spannen om beter te worden. Natuurlijk is dat fijn om een jaar toch te werken met een team naar iets speciaals in het seizoen. En dan natuurlijk als je zelf persoonlijk een goed seizoen hebt gedraaid, is het natuurlijk fijn dat mensen het ook appreciëren in je eigen provincie. Dus ik ben heel blij met de prijs natuurlijk. Was Gucci my nigga? Was Louis my killer? Was drugs my dealer? Was that jacket my chiller? Belofte van het jaar, Hans van Wijn. Hans van Wijn. Belofte had ik misschien wel een idee dat ik dat kon winnen, maar bij nationaal landelijk had ik zeker geen gedachte dat ik dat ging winnen. Dus wel een verrassing, ja. Ik heb misschien niet altijd even goed constant gespeeld, maar ik heb enkele wedstrijden op heel hoog niveau gespeeld, toch wel dit seizoen, wat ik zelf misschien niet had verwacht. Bij de dames werd Cynthia Smeets van Lommel speelster van het jaar. En beste coach was dit jaar Ludo Horions van Tongeren. Hij ging verrassend Brian Lynch vooraf. Het is altijd dezelfde vraag die men mij stelt. Gaat er een ploeg in eerste nationale komen? Ik zie dat op korte termijn niet gebeuren. De budgetten die daarvoor nodig zijn, die zijn volgens mij heel moeilijk of zelfs niet te vinden in Limburg. Er zijn misschien wel wat mogelijkheden op wat langere termijn. We need sponsors, we need people to believe in us, and we need people to take a chance. Why not us? You know, we always say a thing in Holt Holland, why not us? Why not Limburg? Why not put a team in Limburg? You see the support we have here. Ik denk dat het binnen een paar jaar wel gaat komen. En dat zijn, als iedereen zijn kopjes in elkaar steekt, zal dat ooit nog wel terug in Limburg in de eerste divisieploeg komen. Ja. Gouverneur Herman Reinders wil met de Limburg Basketball Foundation een bijdrage leveren om de kwaliteit en uitstraling van basketbal te verhogen. He knows what he's talking about, and I think with a lot of people behind him, and we support him and his vision, I think we can get it done. I think it's something that it should happen. Er zijn misschien wel wat mogelijkheden op wat langere termijn. Dus is het belangrijk dat we aan de basis blijven werken. Dat we zorgen dat er veel mensen aan het basketten gaan. Dat die jongeren goed opgeleid worden en dat we goede spelers krijgen.